Het DNA van Friesland wordt vanzelfs met namen vormen door de mensen die te Libië en wenjen. Voor de serie 18 in 2018 maken we verliezen hier opnames van jonge jongens en jonge famkes die doel 13 en 14 jaar wienen. In 2018 ben ze 18 en dat is dan de nieuwe volwassen generatie van Friesland. Ik ben Annemare, ik ben 14 jaar, ik woon in Leeuwarden. Ik heb een vader en een moeder, een oudere zus en 2 jongere broertjes. Nou, ik ga even iedereen aan jullie voorstellen. En dan beginnen we met Ipi. Dat is mijn zus, zij is nu 17. En daar zitten we 2 broertjes. Dit is Franke, hij is 12. En dat is Otte, hij is 4 jaar. Dit zijn mijn ouders, Winnie en Gerben. Hoi. Ik zit op CSG Comenius locatie Saamhof en in mijn dagelijks leven dans ik veel. En in 2018 hoop ik dat ik professioneel danser ben. Wow, hey, hoppa. Met je armen in de klassieke, hè? Look where you're going. 5, 6, 7 en wow, hey, wow, hey. Achter, oh wow, hey. Schop de bal, piepete, poepete, pa. Naar links, hey, yo, i, ha, hoep. Pap, poe, ha, hi, hey. En schop de bal. Het leven van Annemare Bergsma draait maar om één ding en dat is doensje. Hier heeft ze les bij Raymond Gusman in Snits. Daarnaast volgt ze de jeugddansopleiding in Ljouwert en op Squalle doen ze het ze als het kan. Ik was geloof ik 6, weet. En een meisje uit mijn klas die zaten op dansen en toen vroeg iemand of ik een keer mee wou. En toen ben ik meegegaan en toen ben ik begonnen en eigenlijk nooit meer gestopt. Dus ja, en ik vind het nog steeds heel leuk. Ja, heel leuk. Je bent super fanatiek volgens mij. Ja, het is altijd, als er ook iets maar met dans te maken heeft en waar ik in iets kan betekenen, zeg maar, dan wil ik daar wel heel graag aan meedoen en ervoor gaan en zo. Ja, en wat is dat dan? Waarom vind je dat zo geweldig? Ja, dat is, nou, met andere mensen, want ik ben wel iemand die graag met mensen is en zo. En nou ja, andere mensen kun je mee blij maken en zo. En ja, dat vind ik leuk. En wat heb je er voor jezelf aan? Ja, je goed voelen. Als je bijvoorbeeld even in een dipje zit of zo en dan heb je een dansles en dan gaat het weer. Maar Else Tiener moet vanzelfs echt naar Squalle. Annemare zit op het CSG Comenius, locatie Zamenhof. Ze volgt de afdeling Zwarg in een klas maar alleen nog maar famkes. Ik heb nu wel op zich een leuke klas en nieuwe docenten en dat is ook wel leuk. Je bent niet echt een leerder, zeg maar. Nee. Ja, ik leer wel, maar het moet wel tegen me gezegd worden. Wel alleen maar meiden, hè? Ja, dit schooljaar wel, omdat ik een zorg- en welzijnklas heb. En daar zijn geen jongens. Maar ja, het is wel gezellig. Is het ook een beetje wennig, hè, jongens in de klas? Ja, eigenlijk wel. Want nou ja, jongens die brengen toch andere sfeer dan meisjes. Want het gaat heel vaak over dezelfde dingen en zo. Maar ja, dat is wel heel leuk. Oh, wat ik nog helemaal niet gevraagd is of je een vriendje hebt eigenlijk. Nee, die heb ik niet. Nee. Verliefd? Nee. Nee? Nee. Heb je al zo'n vriendje gehad? Ja, op de basisschool, maar ja, dat duurt dan 1 of 2 dagen en dan is het alweer uit. Dus dat soort dingen, maar nee. Je hebt het er gewoon te druk voor, of niet?
Ja, eigenlijk wel. Want ik doe eigenlijk heel veel dingen op een dag en dan ga ik en naar dansles en doe ik op school. En dan daarna allemaal dingen dat ik ook niet echt tijd heb om over na te denken of zo. Nee. Maar En ben je ermee bezig met jongens? Of? ja, op school natuurlijk wel met vriendinnen. En dan zit je in de pauze en loopt iemand langs of zo en dan beoordelen en zo. Maar dat is meer gewoon voor de lol. Gemene meiden zijn jullie. Eigenlijk wel. Je wacht op de muziek. Ja. Komt-ie. 5, 6. Oké, nog een keer. Oké, 5, 6. Maar Squalla traint zich voor de Olympic Moves. Dat is de NK-sport van middelbare squallen. De tarierings ben intussen al aan de gang. Oh, wat erg. Op school doen wij ook best wel veel. Dus met Olympic Moves, dat is het NK hip-hop voor middelbare scholen. En nou ja, de voorrondes zijn dit jaar in april en de finale in juni. En nou ja, daarvoor hebben we audities en muziek uitzoeken en dat is een heel traject. En daar gaat ook wel heel veel tijd in zitten en daar zijn we het hele schooljaar mee bezig. En dat vind ik heel leuk. Hoi. Hoe is het? Goed? Leuk? Ja. Zoals gewoonlijk. Ja. Nou, eerst maar wat drinken. Ja. Het is net dreig te rieden wat de toekomstdream van Annemare is. Nou, ik zou na middelbare school wel heel graag een dansopleiding doen in Amsterdam. En het lijkt me heel erg leuk om later in musicals te dansen. Nou ja, omdat ik dat gewoon heel erg leuk vind, acteren en zingen en dat hele plaatje. En daarna als ik dan voor mezelf gedanst heb, lijkt het me heel erg leuk om naar het buitenland te gaan en daar te dansen en zo. Doe maar, waar wil je naartoe? Amerika. Ja. Ja, en dus je wil een dansopleiding in Amsterdam. Hoe ziet dat er dan uit? Als ik dan aangenomen word, dan kan ik natuurlijk niet elke dag op en neer, want het is Amsterdam en nou ja, dat gaat niet zo makkelijk. En dan zou ik intern moeten daar. En dat lijkt me heel erg leuk, maar ook wel een beetje spannend, want ik word dan 17. Dus dan ben ik nog 16 en nou, het lijkt me wel heel erg leuk dan. En dan heb ik daar danslessen en voorstellingen en optredens en ja, dat soort dingen. Ja, want het is nog heel jong om uit huis te gaan eigenlijk, hè? Ja. Zie je er niet tegenop? Ik heb ontzettend heimwee. Dus dat wordt misschien wel een dingetje. Maar het is wel iets wat ik heel graag wil. En wat ik ook als klein meisje, dat klinkt heel cliché of zo, maar het is wel iets wat ik heel graag wil. En dat heb ik er dan wel voor over. Dan komt er dus op Del dat er een soort traind worden maat. Het doel is dus het Doensacademie van Lucia Martas in Amsterdam. Zie je dat? Dat mag niet, dat is mannelijk. Dat mag niet. Ik heb het ook Vaak al in het buitenland gezeten, hè? Dat zei hij. We praten altijd over dat we naar Lucia Martas willen. Ja. De heenreis gaat meestal over je dansopleiding en de terugreis gaat altijd over. Lucia Martas. Ja. Dat we danseressen worden. Gaat het lukken? Nou, ik hoop het. Ja. Zou leuk zijn. Ja. En als het dan niet lukt? Dan gaan we... Nee. Eerst een dag huilen. Dan rijk worden, nee. Ik weet niet. Gewoon een rijke man zoeken. Ja. Yo!
zou ook zomaar kunnen dat ik op zo'n dansopleiding voor mijn kwaliteit qua dans aangenomen word, maar fysiek afgekeurd word. Dan lijkt me pedagogiek, dat lijkt me heel erg leuk, met jeugdzorg en zo. En nou ja, lesgeven dus. Dus zijn wel dingen die ik ook andere dingen die ik heel erg leuk vind. Dus je hebt wel zeg maar een plan B voor Ja. het geval dat. Ja. Je bent je dat wel bewust? Ja, heel erg. Ja. Heel erg zelfs? Ja, in het begin niet. Toen dacht ik, ja, ik doe een dansje en dan ben ik er. Maar nou ja, toen ik ouder werd, dan merk je wel dat het moeilijker wordt. Dus ja, daar hou ik me wel mee bezig. Dat weer de kennismaking met Annemare. In 2016 zullen we of haar dromen nog voor een pad uitkomen binnen. En Martin, wat vond Martin ervan? Die is toch mee geweest de school rond, Martin? Nee, Chris. Oh, Chris natuurlijk. Chris. Oh, natuurlijk, Chris. Dan snap ik het. Waar je bij Wieboud wel eens mee speelt. Ja, Ja, Chris uit Burgum. en die ook van voetballen houdt. ja. Ja. We binnen hier bij Moos van Breukelen in Kolmensweeg. Vliegen hier verhuizen Moos, maar zijn hart en mem uit Soestwaai hierhinnen. Moos gaat naar het speciaal onderwijs op de Wingert in Damwart. Dit is AT en dit is meester Perst. Hallo Moos. Hoi. Komt daar thee van laten zien? En hier zagen wij dat zij aan het doen is. Ze zagen met per uur zagen. En hij is met de gewone zaag. Hier zijn konijnen. Dit is de reuzenkonijn. Reuzen? En Wacht even, wat moet ik even zien? Hoe heet die? reuzenkonijn. Oh, dat is wel een hele grote, niet? Oh ja. En dit zijn de caviaatjes. Een echt bang. En waar moet je hier ook wel eens wat doen, Moos? Hier werken wij. En wij gaan bijvoorbeeld met deze pak naar de waterkraan. En dan, wat moeten jullie dan doen? Water, Ophalen. ja. En dat doen jullie met z'n tweeën? Ja. Chris, vertel eens wat er nog meer doen hier. Konijnen en vissen. Ja. Ja, wij hebben ook een bak met vissen. Dat laten wij ook zien. Waar zijn de vissen? Hier zijn de vissen. Maar ze zijn er nu eventjes niet. Ik zie niet één. Kom maar. Ja, daar! Daar ja. Goudvis. Goudvis. Goudvis hier. Ja. Ja, daar ja. Kom! Oké, dan moeten we weer naar binnen volgens mij. Ja. De hart en mem van Moos namen dus het besluit om van de provincie Utrecht naar Friesland te verhuizen. Een bewuste kar. Omdat we ooit eens de Wingert ontdekt hebben, zo is het eigenlijk gegaan. Dat is de school van Moos. En dat is nu, denk ik, inmiddels ruim 2 jaar geleden. Kregen we spontane rondleiding van de toenmalige directeur, die er alweer niet meer is, Oebele. En dat heeft best wel indruk op ons gemaakt. Ja. En Nou, wat maakte die indruk dan? de sfeer van de school,
licht, de ruimte. Ja, ik denk hoofdzakelijk de sfeer, hoe de kinderen zich gedroegen, gewoon prettig. Dat we dachten van, nou, dat zou eens een mooie plek voor Moos kunnen zijn als wij nog eens iets avontuurlijks willen doen. Nou, we zijn nog niet naar Canada gegaan, maar we zijn naar Kollemerswaag gegaan. En dat heeft mede te maken met die school. En toen een kringetje gezet om de school van, nou, waar gaan we dan wonen? Binnen een straal van zoveel kilometer, dat het voor Moos ook weer prettig is dat hij niet zo lang in de bus zit. Nou ja. Dan kom je hier uit. Ja. Ja. Nou, als er iets rijden is, dan vind ik wel lekker. Ja. Oké, doe die hiernaast. Doe gewoon zoals het anderen ook doen, hè? Je hebt het boekje al bijna uit. De handboekenwinkel in. En ineens weet ze het, daar woont hij. Ibi is er wel eens binnen geweest. Ze zorgt toen een boek. Moos is 14. Hij is spontaan, lief, enthousiast. En daarnaast heeft hij, vind ik, toch wel een beetje de pech dat hij geboren is met een aantal beperkingen. Dat zegt het misschien wel het duidelijkst. En waar merk je dat aan, dat hij beperkingen heeft? Doordat hij autistisch is, doordat hij zwaar ADHD heeft. En doordat hij iets aan een chromosoom mist. Chromosoom 10. Er zijn niet zoveel mensen van in de hele wereld. Dus het is voor ons heel erg lastig om te weten ook hoe we daarmee om moeten gaan. Eigenlijk weet niemand het. Moos is echt nooit moe. Kijk, andere kinderen geven het wel eens op. Van, nou, stort je nu op bed, ben je er nu ook klaar mee. Maar gebeurt niet. Het houdt niet op. Nee. Altijd 1 op 1. Dat is misschien ook wel een goeie. Dus 1 op 1 betekent 1 op 1 aandacht. Dat heeft hij heel erg nodig. Oké, de taxi. Hey Verreek. Verreek. Oh. Mag ik wat vragen? Niet aan mij. Als wij naar huis gaan van de boerderij, dan gaan Anthony en Tjoeken bij ons eten. Bij ons? Nee, bij mij. Ze komen bij jou voor mij en niet voor jou. Oh. De schoolbel gaat 3 uur, dan gaat hij naar de boerderij. De zorgboerderij, de Laakvelden. Dat is hier om de hoek in Kollemerswaag. Ja, fantastische plek. Wat doe je hier op de zorgboerderij? Dat kan ik nu wel even laten zien. Ja, dat doen we zo meteen, maar vertel het maar even. Voor de dieren zorgen. We hebben kippen, konijnen, paarden, koeien. Ja. Van alles en nog wat. En heb je ook een vriendinnetje trouwens? Nee. Ben je wel eens verliefd geweest? Nee. Gaat het nog gebeuren? Nee. Waarom niet? Nou, misschien later nog wel. Toch? En als je later groot bent, wat wil je dan worden? Politieagent. En waarom? Ik kijk altijd filmpjes op de computer van de politie. En wat ga je dan doen als je politieagent bent? Dieven vangen. Kom. Dit is een rijpaard. En hier mogen wij soms op
rijden. Ho. Is er verder nog een netwerk om Moos heen? Ja, wij hebben Wieboud gevonden, Wieboud Uldering. Die woont in Burgum en die zorgt voor Moos. En ja, dat doen we in onderling goed overleg. Dus hij is er eens een weekendje of hij gaat eens wat met Moos doen. Maar dat gaat heel erg goed. Die twee hebben een klik en ja, als er geen Wieboud zouden zijn in deze wereld, dan waren wij nergens. Want dat voelt heel erg goed. Dus het is eigenlijk ook om jullie wat te ontlasten? Ja, we hebben dat zelf opgezocht om onszelf te ontlasten, ja. Ja, dat moet. Ja? Ja, je kan niet 7 dagen in de week 1-op-1 aandacht geven aan. Dat kan jammer genoeg, denk ik, niemand. Hallo, zijn jullie je eindelijk? Mogen we naar binnen komen? Ja. Nou, super. Wat kan je dat goed, man? Vertel eens wat over Wieboud. Wieboud is een beetje een people af en toe. Oh ja? En hij kan heel goed lachen samen met mij en Chris. En hij is een goede gozer. En wij spelen altijd. En hij is ook fan van Ajax. Ja. En waarom ben je hier bij Wieboud? Om mijn ouders varen. En mijn hond. Dus die zijn nu even weg en dan ben jij bij Wieboud. Ja. En dat het gewoon ontzettend gezellig is. Ja, want dat wilde ik vragen. Hoe vind je het hier bij Wieboud? Leuk. Het lijkt ja. Dat is een beetje helpen. Hier, nu lukt het. Ja. Hoe zie jij de toekomst voor je voor Moos eigenlijk? Ja, ze zeiden vroeger tegen ons toen hij op de kinderrevalidatie zat in Utrecht. Hij gaat nooit fietsen, dat zal hij nooit leren. Nou, Kollemerswagen is al te klein. Maar ja, waar zou ik willen? Ik zou het misschien toch wel graag willen of in theater, zoiets, iets cultureels. Of op een boerderij waar hij lekker aan de slag kan. En zou Moos ooit op zichzelf kunnen wonen? Nou, dat is wel... nee, ik denk niet dat dat kan. Misschien heel mooi zou al zijn, bijvoorbeeld begeleid wonen of een groep. Geen idee. We moeten nog kijken wat we uit hem kunnen halen, zullen we zeggen. Ja, daar heb je nog wel. We weten nog niet zo goed wat er allemaal in zit en wat eruit komt. Je mag zijn wie ik, jij, of helemaal gij. Ik, jij, zeg je niet dat wie ik, jij, helemaal gij. Wie ik, jij.